Als je Google Maps gebruikt, kun je naast de kaart en satellietweergave ook Street View gebruiken. Hoe ziet het er nu eigenlijk uit op de plaats waar je naartoe gaat? Maar er is ook een zoekmachine die direct Street View toont. Streetviewmaps.nl. Dit is het webadres waarnaar je moet surfen. Let op de streepjes. Ingewikkeld is het niets. Je vult bijvoorbeeld een adres in naar de plaats waar je heen moet. En je ziet waar je naartoe gaat. Aan de linkerkant zie je de kaart. Je kunt hier ook voor de satellietweergave kiezen. Met deze knop wissel je tussen de weergave links en de Street View weergave. Uiteraard zijn er ook hier weer allerlei mogelijkheden om te delen. Hier kun je deze foto downloaden. En je ziet hier twee links die je uiteraard kunt doorsturen. De bovenste link verwijst naar de coördinaten. Ik kopieer deze. en plak deze in een ander tabblad. Nu zie je bovenaan de coördinaten. De andere link wijst naar de afbeelding van de locatie. Ook die plak ik even in een ander tabblad. Ik keer terug naar de stadpagina. Je kunt ook een bezienswaardigheid intypen. Ik typ La Sagrada Familia in Barcelona. Aan de linkerkant zie je dat je de positie van het camera standpunt kunt wijzigen. En uiteraard kun je rondkijken. Het werkt overigens niet altijd. Ik ga nu op zoek naar de Trevi-fontein in Rome. En dan kom je hier terecht. Maar goed, je kunt dan wel naar buiten door het camerastandpunt te verslepen. En als je tijdens het verslepen van het camerastandpunt de linkermuisknop houdt ingedrukt, zie je steeds een andere foto. En als je de foto wat beter wilt bekijken, laat je de muisknop los. Terug naar de startpagina. Onderin vind je onder andere informatie over Street View en Google Maps. Ook zijn er bijzondere video's en zie je dat je ook apps kunt downloaden. En er is nog een aardig quizje. Kijk naar de foto en geef op de kaart aan waar het is. Ik heb wat rondgekeken en ik hou het maar op bruggen. Je ziet dat ik aardig in de buurt ben. Op deze manier kun je vijf afbeeldingen spelen. Tot zover deze how toe over de zoekmachine Street View.